Goedemorgen, beste deelnemer van dit webinar. Het is vandaag donderdag, de 18e augustus. Moet even kijken. En ik ga eens even kijken of ik meteen dit beeld zou kunnen veranderen in bewegend beeld. Die we zoeken. Dat zou dan dit kunnen zijn. Nou, laat er het goedemorgen dan maar vanaf. Hè. De Ajax gaat een klein stukje naar beneden toe. 720 punten, 720.31 om precies te zijn op dit moment. 0,35, 0,4% in de min. En ik ga eens even dan daarna meteen naar de chatfunctie toe. En Zoom heeft iets veranderd. Dan moet ik eerst voor alle mensen zeggen dat ze naar everyone kunnen chatten. En de attendees ook naar everyone kunnen chatten. Dat heb ik nu aangepast. Dan doe ik dat zelf ook eventjes to everyone. Dus mijn vraag is even aan een van de deelnemers. Zou je op dit moment even in de chat willen aangeven of je mij kunt horen en of er ook beeld en geluid is. En Rikkers er meteen bij. Nou, Tom was eigenlijk de eerste. Hey Menko. Hoi Tom, fijn dat je er bent. En Rikkers ook bij. Hij zegt goedemorgen, beeld en geluid zijn goed. Nou, dat is weer fijn om te horen dat de techniek mij niet in de steek laat. Nou, dat gebeurt ook niet al te vaak. Maar het kan natuurlijk af en toe wel eens een keer gebeuren dat Zoom iets minder positief meewerkt. als ik iets wil en dat Zoom dan zegt, hey, dat gaat op een of andere manier toch niet. Maar gelukkig is even Theo, omdat je zegt, Menko is weer in touw. Gisteravond ook al, ja, hè, we hebben dus gisteravond deze 100% challenge. Het rendement maken door het afdekken van het risico hebben we ook gedaan. En dat was voor ons eigen publiek, zou ik zo maar zeggen, hè, via traders vergelijken, hebben we dat gedaan. En nu is het voor mijn.beleggen.com, de website van Harm van Wijk, gaan we dezelfde sessie doen en uitleg geven over de manier van werken, hoe ik eigenlijk tegen een beurs aankijk en hoe je op die manier ook rendement kunt maken met opties. Ralf is er ook. Goedemiddag al. Horen is goed. Nou, ik hoop zien ook, Ralf, hè, dat je ook de AX daadwerkelijk nu kunt zien live op dit moment. Dus ik hoop dat dat inderdaad helemaal op orde is. Even kijken, dat is in ieder geval fijn. De techniek werkt hartstikke goed. Nou, het is 11:01, maar ik wil toch nog heel eventjes inzoomen op de AX-index. Ik zeg eigenlijk wel inzoomen, maar eigenlijk wil ik uitzoomen. En dan ga ik naar year to day. Dat betekent vanaf het begin van het jaar. Dus 1 januari zou je eigenlijk zeggen. Maar 1 januari was een zaterdag, zoals je hier ziet staan. Maandag 3 januari begon de beurs voor ons op 803 punten. Ja, beste mensen, we zijn toch wel eventjes 80 punten kwijtgeraakt, 10% kwijtgeraakt. En dat zie je hier ook, hè. We zijn hoog begonnen. We zijn met lagere toppen, lagere bodems is het telkens gegaan. Met forse stappen af en toe. Hè. Dus hier in maart is het van dikhout zagen met planken geweest. En hier ook in juni. Was trouwens net voor de optie-expiratiedatum. Dat is eigenlijk een klein beetje symbolisch. Hè, want ook nu hebben we dus, laat ik zeggen, eerst een opgaande beurs gehad. En net voor dat het morgen de optie-expiratiedatum is. De derde vrijdag van de maand dan uiteraard. He, gaat die beurs nog een stukje naar beneden toe. He, we zijn dus iets hoger geweest op 735. Maar we staan dus nu onder de 720 punten. Even kijken, ik zie dat er nog een chatje binnenkomt. En Christophe is er ook bij. Hallo Christophe, goedemiddag. Fijn dat je ook aanwezig bent. En hij wenst iedereen ook een hele goede middag. Nou, van hetzelfde gewenst Christophe. En fijn dat je erbij bent. We gaan het vandaag, kan ik bijna zeggen, niet over de AX hebben. Maar ja, als je bij mij een webinar volgt, ga ik het altijd over de AX hebben. Want dat is eigenlijk de primaire bron waar ik op handel. Ik handel niet in aandelen, niet in aandeel Koninklijke Olie of ING, AXO, Unilever en alles wat ik verder kan verzinnen en benoemen. Je zou eigenlijk kunnen zeggen, op het moment dat ik zoveel aan het handelen ben op de AX-index, en als je weet dat het aandeel ASML een hele grote weging heeft, een hele zware weging heeft in die AX-index, dat je eigenlijk ook een soort van in het aandeel ASML aan het handelen bent. Maar dat ben ik dus niet. Hè. Ik doe alles op de AX-index en daar wil ik je vandaag iets over gaan vertellen. Ik ga eens even kijken of ik deze sheet kan stoppen. Er staat hier trouwens nog Harm van Wijk, maar ik zal mezelf zo meteen introduceren. Even kijken. Of ik de dia-voorstelling kan starten. Even kijken. Nou, zullen we beginnen met starten we nog pagina 1 van dia 1. En ik heb
geloof vorige week was het, had ik een doe ik hier ook trouwens op mijn.plek.com. Ik geef één keer in de maand een webinar over de basiswerking van opties. En toen, ik heb hier nu een nieuw scherm. Hè, dus ik heb een laptopje en nog een laptopje en een scherm. En toen dacht ik, nou, ik ga eens even lekker via dat grote scherm die presentatie doen. Maar toen bleek het dus zo te zijn dat ik hier op mijn laptopje wel aan het doordrukken was, maar dat het scherm stil stond. Ik kreeg aan alle kanten berichten, appjes en telefoontjes zelfs ook van klanten van mij, dat het dus niet goed ging. Nou, gisteravond ging het wel goed, maar ja, ik heb het, en dat komt ook omdat ik het toch maar vanuit mijn laptop gedaan heb, dus niet vanuit het tweede scherm. En ik heb nu zekerheidshalve, heb ik het ook maar bij mijn laptop gehouden, dat we in ieder geval ook door kunnen gaan. Ik heet je dus van harte welkom bij mijn 100% rendement optie challenge. Dit webinar wordt trouwens opgenomen. Bij mijnpubliek.com op het kopje agenda. Dan zal Harm deze opname plaatsen. Maar schroom niet om vragen te stellen in die chat. Die zal ik ook halverwege nog eens een keertje bekijken of op het eind. En dan zal ik alle vragen die je hebt, zal ik proberen te beantwoorden naar eer en geweten. Ik heet je dus van harte welkom bij mijn 100% rendement optie challenge. En als ik achteraan begin, hè, dan is het een challenge, het is een uitdaging. Ik ben een bepaalde uitdaging aan te gaan om 100% rendement te maken, te realiseren in je eigen portefeuille. Dus ook in mijn portefeuille, dus ook in jouw portefeuille. Hè. Je kunt samen met mij meebeleggen. En dat doe ik met het beleggingsinstrument opties. Eerst even een kleine disclaimer. Dit is een presentatie die bedoeld is voor particuliere beleggers. Niet bedoeld om je aan te zetten tot het doen van transacties. Resultaten uit het verleden bieden natuurlijk geen garantie voor de toekomst. En de disclaimer en de algemene voorwaarden zijn van toepassing en verkrijgbaar. Nou, dat gezegd hebbende, dan is de disclaimer ook behandeld. En dan heet ik je nogmaals van harte welkom bij mijn 100% rendement optie challenge. Ik ga het vandaag hebben over rendement maken. Ik zei al van, ik wil 100% rendement maken. En dat wil ik gaan doen met een vermogen van 2000 euro. Dus met 2000 euro kun je al meedoen met deze challenge. En dan zou je zeggen, nou, hoe ga je dat rendement maken? Dan zou je allemaal gekke fratsen misschien verwachten dat ik die uit ga halen. Maar ik ga het vandaag eigenlijk over iets anders hebben dan rendement. Ik ga het met name hebben over het risico. Het begint ook met een R. Ik vermeld het soms wel eens een keer met een hoofdletter R. Op het moment dat jij rendement wil maken op de beurs, dan zul jij met name moeten kijken naar het risico en het afdekken of het afdichten van het risico. Dat is het allerbelangrijkste. En als je dat goed in de hand hebt, als je dat goed in de klauwen hebt, dan kun je dus geld gaan verdienen met opties. En dat op een structurele manier, zodanig dat je dus ook 100% rendement kan maken. Waarom leg ik dan zoveel nadruk op het risico? Waarom hecht ik daar zoveel waarde aan? Nou, dat is eigenlijk vanwege deze slide. Stel nu eens voor dat je aandelen aan het handelen bent en je bent, nou, ik zal niet zeggen een daghandelaar, maar je wilt transacties gaan verrichten. En op een gegeven moment heb je besloten om in aandeel A te stappen. En je neemt positie in en op een gegeven moment heb je 100 euro winst. Nou, hartstikke fijn. En je sluit die positie af en je hebt dus 100 euro winst gemaakt. En je krijgt de smaak te pakken, doe je nog een keertje. En dat gaat nog een keertje goed. Je pakt weer 100 euro winst. Nou, dat gaat lekker. De derde keer dan doe je dat ook. De vierde keer doe je het ook. En het wordt eigenlijk steeds leuker en steeds interessanter. En de vijfde keer pak je ook weer 100 euro winst door iets te kopen en iets te gaan verkopen. En dat gaat dus eigenlijk hartstikke lekker. Je vertelt tegen iedereen hoe goed je bent op de beurs. En dat het allemaal op jouw manier gaat. Dat jij er heel erg veel zicht op hebt. Nou, nummertje 6, 7 en 8. Dan pak je ook nog elke keer winst. En ook nog nummertje 9. De transactie nummer 9 pak je ook nog eens een keer 100 euro aan winst. Dus het gaat echt hartstikke goed. Je bent echt on the roll. Het gaat hartstikke lekker. En op een gegeven moment zeg je, nou, ik ga transactie nummer 10 verrichten. En wat gebeurt er dan? Vanaf het moment dat je al gestart bent, gaat het in wezen fout. Dan keert het tegen je. De beurs keert zich tegen je. En je gaat geen 100 euro winst maken. Je staat dan meteen in het verlies. En het verlies laat je, dat loopt lekker op. Het loopt lekker op. Dat is natuurlijk eigenlijk een verkeerde woordspeling. Maar het loopt lekker door. Het gaat door. Het gaat helemaal de verkeerde kant op. En uiteindelijk zie je het niet meer zitten en je sluit af met een verliestrade en je sluit af op een verlies van 1000 euro. Wat heb je nu eigenlijk dan gedaan? Je hebt 9 keer winst gedaan, gepakt. Je hebt 9 transacties opgezet, 9 affaires opgezet, zoals Harry Klippert eigenlijk altijd zegt. Je hebt 900 euro verlies, winst gemaakt. En je hebt 1 keer een verliestrade gehad omdat je je risico niet goed gehandeld hebt. Je hebt het risico niet goed afgedekt. En dat verlies, die verliestrade, die levert dus 1000 euro verlies op. En dat betekent dat je dus per saldo
in het verlies komt. Hè. Je hebt 900 euro winst gemaakt, 1000 euro verlies gepakt. En per saldo zit je dus in de min. En dat komt vanwege het niet afdoende afdekken van het risico. En daarom is dat eigenlijk zo wezenlijk belangrijk en daar hecht ik daar zoveel waarde aan. Ik ga je vandaag meenemen door mijn reis in beleggersland. De meeste mensen die hebben op een gegeven moment een stukje spaargeld. Die starten dan al misschien een stukje defensief met obligaties. En al snel kom je dan bijvoorbeeld bij beleggingsfondsen terecht. Totdat je erachter komt dat een gemiddeld beleggingsfonds tussen de 4 en 6% aan kosten rekent. Dan zeg je, nou, die kan ik beter zelf in mijn zak houden. Want dat zijn de eerste kosten die ik niet hoef te maken. Oftewel, dat zijn eigenlijk de eerste opbrengsten. Dan ga je handelen in aandelen. Je gaat iets kopen, verkopen, misschien inderdaad als daytrader, telkens die 100 euro winst pakken. En dan kom je er eigenlijk achter dat aandelen een hartstikke leuk en belangrijk en goed instrument zijn. Maar die aandelen, die moeten omhoog. De beurs moet omhoog. Dat is de enige manier om met aandelen geld te verdienen. Dan ga je het over een andere boeg gooien. En dan word je misschien interessant. Dan vind je misschien opties interessant. Nou, dan start je met het kopen van opties. Je gaat bijvoorbeeld call opties kopen in de verwachting dat de beurs omhoog gaat. Of je gaat put opties kopen in de verwachting dat de beurs omlaag gaat. En dan kom je er eigenlijk achter dat de tijdswaarde altijd tegen je werkt. En dan kom je op het moment dat je opties gaat verkopen. Nou, op het moment dat je in mijn wereldje terecht bent gekomen, is het schrijven van opties is eigenlijk hetzelfde als het verkopen van opties. En niet voor niets geldt een oude beurswijsheid. Wie schrijft, die blijft. Dus het schrijven is exact hetzelfde, is een synoniem voor het verkopen van opties. En op het moment dat je die stap gezet hebt, van het kopen naar opties naar het verkopen van opties, dan kom je op een gegeven moment ook naar diverse optiestrategieën. En daar wil ik je eigenlijk mee naartoe nemen, dat de inzet van optiestrategieën misschien cruciaal is om structureel rendement te maken op de beurs. Ik heb hieronder in het blauw gemarkeerd rendement behalen of rendement maken door het risico te beperken. Dat doe ik op basis van wiskunde en statistiek. Niet meteen weglopen. Ik ga niet een uur lang of drie kwartier lang alleen maar over wiskunde en statistiek praten, want dan kan ik me voorstellen dat je gillend wegloopt. Ik ga je ook vertellen dat die wiskunde en statistiek eigenlijk best wel makkelijk is, makkelijk in te zetten is. Ik heb het in het blauw gemarkeerd. Het loopt als een blauwe draad, dus eigenlijk als een rode draad, hè, als een blauwe draad door mijn presentatie heen, dat je risico moet beperken, rendement dus kunt halen en dat dat wiskunde als de basis is voor jouw beleggingsstrategie. Je wilt dus 100% rendement maken. En hoe doe je dat nou eigenlijk? Nou, ik ga je laten zien dat je met een vermogen van 2000 euro dit al kan. Dus je hebt echt niet 10.000 euro nodig of 100.000 euro nodig of 1,5 miljoen euro nodig. Met 2000 euro wil ik deze challenge aangaan, die uitdaging wil ik aangaan. En ik ga je er ook meteen bij vertellen dat je niet de hele dag met de beurs bezig hoeft te zijn. Je hoeft niet de hele dag achter een scherm te zitten. Je hoeft maar 5 minuten per maand met deze challenge bezig te zijn. Dus dat is een hele korte tijd. En in die tijd wil ik dus die 100% rendement gaan realiseren. Even een stappenplannetje van vandaag. Ik wil eerst een kleine introductie geven van mijzelf. Dan een korte uitleg over opties geven. Ik vertelde je net al in het voorwoordje dat ik 1 keer per maand een uitleg geef over de basiswerking van opties. Hoe werkt nu eigenlijk een call optie? Hoe werkt nu eigenlijk een put optie? Hoe kun je de call en put opties offensief inzetten? Maar hoe kun je ook call en put opties defensief inzetten in je eigen beleggingsportefeuille? Daar heb ik 1 keer in de maand een webinar over, dus ik ga dat hier wat korter behandelen. Want ik nodig je dan van harte uit om 1 keer per maand, 1 keer per maand in te tunen op dat basiswebinar. Ik ga je vandaag wel iets heel belangrijks vertellen. Ik ga je de 3 optiegeheimen ga ik vertellen en die ga ik onthullen. En hoe ook jij die in kan zetten in je eigen beleggingsportefeuille. Om dus 100% rendement te maken. En ik ga je 1 ding beloven. Ik ga het je makkelijk maken. Ik ga je proberen te coachen. Ik ga het je eigenlijk mee aan de hand nemen om op die manier die challenge aan te vliegen. Daarnaast ga ik ook vertellen wat de rendementen zijn geweest tot op heden en het beoogde rendement in de aankomende optie-expiratiedatum. Die loopt dan toevallig morgen af. Het gerealiseerde rendement in 2 maanden tijd, toen we starten op 17 februari, hebben we dus een periode 1 gestart. Dat is altijd een periode van 40 dagen, 1,5 maand. Ik kom straks op terug waarom ik daarvoor gekozen heb. En in die eerste 2 maanden heb ik een rendement gerealiseerd van 16,65%. Oftewel meer dan 8% per maand. In de tweede periode heb ik een rendement gemaakt van 1,8%. Dus laat ik zeggen een kleine 1% per maand. En het cumulatief, dus als je dat optelt bij elkaar, is het 18,5% in die 4 maanden tijd.
Het beoogde rendement voor de augustus optie-expiratiedatum is 18,7%. En ik ga je straks laten zien dat niet alle, niet alleen maar zonneschijn is. Ik kan even niet op het woord, op het spreekwoord komen. Roze geur en maneschijn is zoiets. Hè? Want niet alle transacties zijn goed geweest. Niet alle rendementen zijn goed geweest. En ook daar zal ik je straks laten zien dat bij deze challenge is het ook zo dat er regelmatig een keer verlies gemaakt wordt. Maar dat de totale optelsom uiteindelijk naar die 100% rendement gaat. Maar dit is alvast even een quick preview met de rendementen zoals die gerealiseerd zijn. Ik ga je vertellen dat de gemiddelde belegger er niets van bakt. Het is een onderzoek wat gedaan is. De gemiddelde belegger die is actief, die handelt te veel, die maakt te veel transactiekosten. Die laat zich meeslepen door een stuk emotie of door nieuwsberichten en dergelijke. Die is dus niet structureel aan het beleggen. En ik wil je eigenlijk ook een vraag stellen. Ik wil je vragen of je die vraag in de chat zou willen beantwoorden to everyone. Mijn stelling is namelijk rendement maken en dus geld verdienen op de beurs, dat is best moeilijk. Ben je het hiermee eens? Zou je dan in de chat ja willen aangeven? Of als je zegt, nou, dat gaat me eigenlijk vrij makkelijk af, dan ben ik ook benieuwd naar je antwoord, want dan kun je het beste nee aangeven. Dus zou je in de chat even willen aangeven, ja, ik ben het met je eens, rendement maken op de beurs, geld verdienen op de beurs, is best moeilijk. Of zeg je, nou, dat gaat mij heel makkelijk af. Dus even kijken, ik ga meteen mijn brilletje pakken. Want die chat die maken ze ook steeds kleiner bij dat Zoom. Even kijken, ik zie dat Jack of Jacques zegt ja. En Frans zegt ja. Christophe zegt ja. Guido zegt ja. En Ralf zegt ook ja. Nou, ik zie heel veel jaartjes binnenkomen. Ook nog een aantal mensen die in de panelist en host zitten. Hè? Dus je kunt ook het antwoord naar to everyone. Dan moet je even naar to everyone typen. Maar ik zie dus heel veel jaartjes binnenkomen. En ik denk dat, dat je daar gelijk aan hebt. Het is best moeilijk om geld te verdienen op de beurs. En ik wil je eigenlijk ook een tweede vraag stellen. Ik heb op het eind van de presentatie nog een vraag. Maar daarna dan stop ik met vragen stellen. Want de bedoeling is natuurlijk dat ik ook iets vertel. Mijn vraag aan jou is, zou jij iemand kunnen gebruiken die je gaat helpen bij je beleggingen? En zou je nogmaals een keertje naar de chat willen gaan? Mag naar To Everyone, mag ook naar To Panelist en Host. En daar eens in intypen, want dan ben je het eens met de stelling dat je best wel iemand kan gebruiken die je helpt bij je beleggingen, of oneens. Ik zie dat Bruno ook nog zegt, ja, en Marten zegt trouwens ook nog, makkelijk is anders. En ik zie hier ook een aantal mensen binnenkomen met wel. Guido zegt dat en Ralf zegt het ook. En Ramon zegt eens. En Jack zegt ja, algemene adviezen. En Margot zegt ook eens. En Bruno zegt ook wel. En dan zie je ook nog een aantal mensen die hun hand opsteken. Dus even kijken of ik die makkelijk even kan erbij nemen. Even kijken. Dat zijn Theo en J. Ja, ik zeg meestal de achternamen niet, want het gaat over internet. Dus dat laat ik dan meestal achterwege. Maar fijn dat jullie in ieder geval ook gereageerd hebben. Ik ga een kleine introductie geven van mijzelf. Mijn naam is Menko Zweep. Ik ben geboren in Tilburg, getogen in Tilburg. Heb er ook gestudeerd. Hij heette destijds nog de Katholieke Universiteit Brabant. Heet inmiddels Tilburg University. En daar heb ik mijn eerste kennismaking gehad met het beleggingsinstrument opties. Dan zou je zeggen, nou, ben je meteen gestart met de studierichting die kant op? Nee, dat is eigenlijk niet het geval. Ik had een medestudent, een collega-student. Ruud heette hij en die handelde veelvuldig in opties. Hij kocht call-opties, hij kocht put-opties. En het ging hartstikke goed. Hè? We gingen op zaterdag altijd met z'n tweeën of met meerdere studenten vanuit ASA studenten uit zijn bureau. Misschien kennen een aantal mensen dat nog. Gingen wij met de trein. We hadden toen nog ook zo'n OV studentenjaarkaart treinabonnement. Was gratis, hè? Dus we konden overal naartoe. Gingen we naar Rijen. Dat is hier een plaatsje vlakbij Tilburg. Gingen we tuinmeubelen van de lopende band afhalen. En hij vertelde altijd hoeveel succes hij daarmee had. En toen zeg ik ook van, joh, op het moment dat je nou een goede tip hebt, dan vertel hem ook even tegen mij. Want dan ga ik ook zo'n call-optie kopen of een put-optie kopen. En wij hebben daar heel erg veel geld verdiend. Zeker voor onze studentenbegrippen. Dus de eerste biertjes in de kroeg op zaterdagavond waren natuurlijk uiteraard dan ook van mij, voor hem. Om hem te belonen en te bedanken voor het feit dat hij mij die tips gaf. Maar daar ben ik eigenlijk pas de eerste kennismaking gehad met opties. Toen heb ik mijn studierichting een klein stukje verschoven, ook naar beleggingstheorieën. En daar ben ik dus een stukje theoretische kennis heb daar opgedaan.
En na mijn studie ben ik gaan solliciteren bij F. van Lanschot Bankiers en bij Sagittarius Beleggingen. De rode lopers lagen uit. Hè. Dat waren de tijd dat je nog overal kon gaan werken waar je wilde. Dat is trouwens volgens mij ook nu het geval. Maar ik had er op een gegeven moment de keuze tussen deze twee bank en een vermogensbeheerder. En de laatste vraag die ik stelde bij de instellingen was: wanneer ga ik nu eigenlijk met klanten in contact komen? Nou, bij F. van Lanschot Bankiers zeiden ze: nou, dat duurt nog wel eens anderhalf of 2 jaar, want je gaat eerst een intern traject en je gaat eerst allerlei zaken doen en dan loop je mee op een afdeling en dan ga je de assistent van de manager worden, et cetera, et cetera, et cetera. En diezelfde vraag stelde ik bij Sagittarius. En ze zei: nou, op het moment dat je nu ja zegt, dan kun je maandag beginnen. Doe eerst een weekje intern. En de week erop gaan we jouw agenda al volplannen. En ga je eigenlijk al mensen begeleiden met hun vermogen. En dat is nou eigenlijk nou precies het allerleukste wat ik vind. Om mensen te helpen om met hun vermogen bezig te zijn en rendement te maken. Dus mijn keuze was in wezen ook heel snel gemaakt. Ondanks dat Van Lanschot Bankiers in Den Bosch zat. En hier in Tilburg ook een vesting had. En Sagittarius in Maastricht zat. Dus ik moest ook nog een stukje rijden om bij Sagittarius te komen. Maar dat was wel de insteek om de keuze te maken om bij Sagittarius te gaan beleggen. En daar heb ik natuurlijk eigenlijk de echte eerste kennismaking met opties gehad. Zodanig enthousiast geworden dat ik in 2010 voor mezelf ben begonnen met de website www.optiesbeleggen.nl. En die website doet niks meer of minder dan alleen maar met opties beleggen. Ik heb geen aandelen in portfolio, ik heb geen crypto's in portfolio, geen ETF's of futures, helemaal niks. Alleen maar opties in de beleggingsportefeuille. Ik heb een track record vanaf 2010. Ik ben in 2015, 2016 ben ik Harm Verwijk tegengekomen. Die heeft me toen gevraagd of alle transacties ook op zijn website wilde plaatsen. Die heette toen nog de slimstebelegger.nl. En dat is omgevormd naar mijnbelegger.com en belegger.com. Dus ook daar is vanaf 2017 plaats ik alle transacties die ik verricht heb. En ik ben in 2020 ben ik Dennis Fransen tegengekomen. En zijn we bij traders vergelijken, kom ik straks nog even op terug, ook actief en kun je ook mijn systeem exact 1-op-1 volgen. Elke transactie die ik verricht, die wordt ook voor jou verricht en je maakt dus exact hetzelfde rendement. Daar kom ik straks nog even op terug hoe dat precies werkt. Wat doe ik nu eigenlijk precies? Ik verkoop call en put opties op de AEX-index. Op het moment dat je dat doet, je verkoopt een call en put optie, dan is dat een short strangle. Dus mijn specialiteit is het innemen van short strangles en dat doe ik met 3 systemen. Die heten allemaal opties beleggen. Dat is om het lekker makkelijk te houden. Maar ik heb er wel drie andere letters achter gezet. Opties beleggen KT, opties beleggen LT en opties beleggen XLT. En die 3 andere aanduidingen staat voor de beleggingshorizon die ik hanteer. Korte termijn betekent eigenlijk dat ik een soort strengel inneem op maandbasis. Dus met een beleggingshorizon van 4 weken. LT staat voor lange termijn. Opties beleggen LT betekent dus eigenlijk dat ik een beleggingshorizon hanteer van tussen de 3 en 9 maanden. En optie beleggen XLT staat voor extra lange termijn. Nou, dat had je zelf ook wel kunnen bedenken. En die extra lange termijn, dat is een beleggingshorizon van tussen de 1 en 2 jaar. Dus je bent met die 3 systemen volledig, je gaat steeds minder afhankelijk worden van de dagelijkse beweging van de AEX-index. Maar met deze 3 systemen had ik wel 2 issues die ik op wilde gaan lossen. Ik verkoop een call en put optie op de AEX-index en dat doe ik zonder verzekering. Dat betekent eigenlijk dat je continu een schermtijd moet handhaven om je posities te bewaken. Om je risicomanagement dus op orde te hebben en te houden. Dus dat was eigenlijk een bepaalde issue voor me. En het tweede was dat je om dit systeem te volgen heb je €10.000 aan benodigd kapitaal nodig. Dat is niet zo omdat ik zeg dat je per se €10.000 nodig moet hebben vanwege omdat ik dat vind. Maar elke broker waar je een call en put optie op de AEX gaat verkopen, dus een short strangle positie gaat innemen, die vereist een margin-verplichting. En dat is bij maximum zo'n €6.300. En ik ga dat eigenlijk altijd ruimschoots hanteren, dat je nooit met margin calls te maken hebt. Dus ik zeg eigenlijk altijd, om dit die systeem te volgen, heb je dus €10.000 nodig. Nou, dat wilde ik dus eigenlijk anders gaan doen. Hoe wil ik dat dan gaan doen? Ik heb de leerschool die ik gehad heb met deze 3 systemen, is dat ik een hele grote bandbreedte creëer boven en onder de AEX-index. En dat ik vaak achteraf gezien zeg, joh, ik had eigenlijk veel dichter bij die AEX kunnen gaan zitten, had ik een veel hoger rendement kunnen maken. En dat was me zo vaak opgevallen dat ik zeg, weet je wat ik ga doen? Ik ga eens een uitdaging aan om dichter op de AEX te gaan zitten, maar dan weet ik dat ik vaker uitgetikt ga worden. En in plaats van dat ik een short strangle positie inneem, een call en put optie ga verkopen op de AEX-index, ga ik boven die verkochte call een call kopen. Dus ik ga een verzekering kopen naar boven toe en ik ga onder de verkochte put
een put-optie kopen, dus ook een verzekering kopen. Oftewel, ik ga eigenlijk een soort verzekerd beleggen. Ik wil dan die winst gaan optimaliseren, tot 100% rendement maken. En ik wil tegelijkertijd het beleggingsrisico gaan minimaliseren. Dus je hebt geen 10.000 euro meer nodig, maar 2.000 euro. Dat is het voordeel op het moment dat je verzekerd gaat beleggen. En ik geef je aan dat je maximaal 5 minuten per maand bezig hoeft te zijn. Beleggen, als je dat aan mij vraagt, wat is een definitie van beleggen? Beleggen staat voor mij voor het structureel maken van rendement. En ik heb er niet voor niets een uitroepteken achter gezet. Want beleggen betekent dus niet dat je op basis van een toevalligheid eens een keertje een rendementje maakt. Of dat je een tip van iemand krijgt dat je zegt, oh, daar pak ik eens even een paar euro winst op. Of dat je een beetje mazzel hebt, of dat je inspreekt op een bepaald nieuwsbericht of iets dergelijks. Nee, dat zijn allemaal incidentele keren. En dat kan best wel een keer zo zijn, of een paar keer zo zijn, dat je, laat ik zeggen, mazzel hebt. Of dat je ingesprongen bent op een nieuwsbericht en dat je daarop zegt, goh, ik heb een bepaalde transactie gedaan en die heeft mijn winst opgemaakt, opgeleverd. En dat is allemaal incidenteel rendement maken. En mij gaat het erom dat ik vind dat je structureel rendement moet gaan maken. En hoe kun je dat dan doen? Nou, de basis is wiskunde en statistiek. Ik heb het wederom in het blauw gemarkeerd. En ik ga je nogmaals zeggen, die wiskunde en statistiek is niet moeilijk. Dus ik ga je overtuigen dat die wiskunde en statistiek cruciaal is bij je beleggingen en bij het maken van het rendement. En dan zou je zeggen, wat doet dit plaatje dan hier? Dit is een roulette tafel. Heel veel mensen die hebben aan mij wel eens gevraagd vroeger, wat doe je nu eigenlijk precies? Ik zeg, nou, ik ben beleggingsadviseur of ik help mensen om vermogen te creëren, rendement te maken op hun vermogen. Dan zeggen ze, oh, je doet eigenlijk hetzelfde als het casino. En ik had eigenlijk altijd een pertinente hekel aan die vergelijking, totdat ik er eigenlijk heel goed over nadenken wat het nou precies betekent. En toen ging bij mij het licht branden dat ik doe precies hetzelfde als het casino. Dus dat is eigenlijk ook best wel apart. Hè? Want als beleggingsadviseur zou je misschien allerlei technische analyse of fundamentele analyse moeten gaan handhaven. Maar in wezen ben ik het casino. Ik doe exact hetzelfde als het casino. En wat doet het casino dan eigenlijk? Nou, je ziet hier een roulette tafel. Je ziet hier 18 zwarte vakjes en je ziet hier 18 rode vakjes. Dan zou je zeggen, nou, ik ga lekker spelen en dan heb ik dus exact 50% kans om op rood in te zetten of zwart in te zetten. En als het balletje dan valt, heb ik precies 50% kans. Maar het casino heeft eigenlijk iets heel slims bedacht. Ik ga eens even kijken of mijn muis, daar ga ik even een markeerstift van maken, dat ik die iets kan markeren. Ik hoop dat je dat ziet. Nou, ik ga hier even hierboven dat groene vakje, ga ik geel kleuren. Ja, het komt niet helemaal precies over, maar je snapt een beetje wat ik bedoel. Hè? Ik zit hier aan de bovenkant van mijn presentatie, maar op PowerPoint. Eventjes, nou, dat is iets te grof getekend, maar je snapt het idee. Het casino is eigenlijk heel slim geweest. Want het casino heeft een groen vakje tussen al die 18 rode vakjes en 18 zwarte vakjes neergezet. En wat betekent dat dan eigenlijk? Nou, dat ene groene vakje, dat is de moneymaker van het casino. Want op het moment dat wij als particulieren, dus als spelers, gaan spelen, dan hebben wij niet meer 50-50% kans, maar wij hebben 49% kans. En het casino heeft 51% kans. En die verschuiving van het kansenpercentage, dat is de moneymaker van het casino. Dus je hebt maar 51% kans ten opzichte van de particulier, dus wij, 49% kans. En die verschuiving van het percentage door het inbrengen van het ene groene vakje, dat zorgt ervoor dat het casino altijd wint. Wij kunnen natuurlijk ook wel eens een keertje winnen. En dat moet ook allemaal. Maar wat anders, hè, als we alleen maar aan het verliezen zijn, hè, dan komt er nooit meer iemand naar het casino toe. Maar op het moment dat je dit lang genoeg speelt, dan zal het verschuiven van het kansenpercentage in de richting van het casino zal zijn uitwerking hebben. Dat is dus geen geluk. Of dat je denkt, nou, het volgende vakje is rood. Hè, of er is al 4 keer zwart gevallen. En het volgende vakje zal daarom wel rood zijn. Of juist ook nog een keertje zwart. Nee, dat heeft dus te maken met wiskunde en statistiek. Ik ga het hier nog eens een keertje onderstrepen. Die verschuiving van het kansenpercentage, dat is het inzetten van wiskunde en statistiek door het casino. En ik wil je dus overtuigen dat die wiskunde en statistiek dus ook ingezet kan worden in je beleggingsportefeuille. Een tweede voorbeeld. Stel voor, je hebt een voetbalelftal. Dan heb je natuurlijk een keeper, een defensie, je hebt een middenveld en een aanval. En het meest interessante is eigenlijk natuurlijk de aanval, hè, de opties. Natuurlijk heb je een keeper nodig en je hebt een verdediging nodig. Hè, dat zijn vaak de defensieve waarden in je portefeuille. Je hebt natuurlijk ook uiteraard een middenveld nodig. Dat zijn vaak de neutrale waarden in je portefeuille.
En dat zou bijvoorbeeld kunnen zijn een stukje vastgoed of goud of zilver of defensieve of neutrale aandelen. Voor zover dat die zijn, want de meeste mensen die mij kennen, die weten dat ik geen groot voorstander ben van het beleggingsinstrument aandelen. Maar waar ik mij op gefocust heb, is op het beleggingsinstrument opties. Oftewel op de aanval in je voetbalelftal. Dat zijn de offensieve waarden. Die maken het aantrekkelijk, die maken het leuk, die maken ook het rendement. Kijk maar eens hier naar Marco van Basten. Die heeft het rendement gemaakt. Dat is de aanval. En natuurlijk is de linksback ook belangrijk. En ook de rechtshalf en dergelijke is ook allemaal belangrijk. Maar de aanvallers, dat zijn vaak de smaakmakers. En die maken ook het rendement. Als je een keuze zou hebben tussen Ruud Gullit en Marco van Basten, eventjes in die tijd genomen, of je die in je voetbalelftal wil plaatsen, of dat je zegt, ik ga in tegenwoordig tijd, ik ga Messi en Ronaldo krijgen de kans om in mijn team te hebben. Ja, hoe groot is dan de kans dat ik een doelpunt maak? Nou, best wel groot, zou je eigenlijk dus denken. Dat denk ik namelijk zelf ook. Maar je kunt ook de keuze maken om mijn twee zonen, Roy en Joep, in je team te plaatsen. Die jongens kunnen ook best wel een potje voetballen. Maar de kans dat ze veel doelpunten maken, of zo'n doelpunt maken zoals Marco van Basten dat heeft gedaan. Ja, die kans is natuurlijk niet heel. Ook hier heb je dus te maken met wiskunde en statistiek. Hoe groot is de kans als jij met sterrenvoetballers werkt, dat die ook doelpunten maken. Een ander voorbeeld. Het 1-euro spel met de dobbelsteen. De dobbelsteen is eigenlijk van oudsher al een spel waarvan men zegt, nou joh, hoor, er zijn mensen die zeggen, ik gooi heel vaak een 5 en heel vaak een 6. Op het moment dat ik even goed blaas tegen die dobbelsteen, of als ik mijn mindset op die manier focus, dat ik een hoog cijfer, een 5 of 6 ga gooien, dan gooi ik dat altijd. Nou, dat zou allemaal best wel eens een keer kunnen. En we hebben in de studententijd hebben we dat 1-euro spel wel eens uitgevonden. Want mensen waren daar hartstikke stellig in. Ik zei, nou weet je wat, we gaan het gewoon 100 keer spelen. En op het moment dat jij een 5 of een 6 gooit, dan krijg je 1 euro van mij. Nou, toen waren het eigenlijk nog guldens, maar oké, ik ben ook ietsje ouder. Maar even voor het idee, als je een 5 en een 6 gooit, dan krijg je 1 euro van mij. En de mensen werden daar hartstikke enthousiast over, want die zeiden van, nou, ik ga dat hartstikke vaak gooien. Toen zei ik over, nou, dan gaan we dat spelen, maar dat betekent ook op het moment dat je een 1, een 2, een 3 of een 4 gooit, dan krijg ik 1 euro van jou. En ik weet één ding zeker, op het moment dat we dit vaak genoeg spelen, dan komt het kansenvoordeel, het kansenpercentage, loopt dan in mijn voordeel. Dus ook hiervoor heeft niets te maken met geluk of met mazzel of dat je tegen die dobbelsteen aan het blazen bent. Nee, dit is puur wiskunde en statistiek. Ik had dus één geluk. Hè. Ik heb bij Sagittarius Belegging mijn opleiding gehad. Die waren eigenlijk mijn coach, nou mijn medestudentje eigenlijk ook, maar die was eigenlijk de trigger om mij enthousiast te maken. En die, bij Sagittarius heb ik natuurlijk eigenlijk pas echt het vak geleerd. En ik wil het dus nu eigenlijk zo gaan doen, dat ik me wil gaan kwalificeren om uw coach te gaan worden. Om het u makkelijk te maken. Even een hele kleine uitleg over opties. Maar daar schiet ik doorheen. Want ik wil eventjes kijken naar de tijd. 12:30. Dus hier ga ik wat sneller doorheen dan normaal gesproken. Als je in mijn wereldje terecht bent gekomen, dat is eigenlijk een heel makkelijk wereldje. Je hebt eigenlijk maar twee opties in optiesland. Ja, dat is een hartstikke flauwe woordspeling. Maar het is wel waar. Je hebt namelijk maar twee opties. Je hebt een call optie of je hebt een put optie. En die hebben alle twee een tegenovergestelde werking. Ik heb er niet voor niets eventjes hier een tegenovergestelde pijl neerzet. Even kijken of ik daar een mooi pijltje van kan maken. Nou, lukt ook nog. Een call optie is het recht om onderliggende waarde, dus bijvoorbeeld een aandeel, te mogen kopen tegen een bepaalde prijs en binnen een bepaalde termijn. En ik had je al gezegd, een put optie werkt precies tegenovergesteld. Dus een put optie is het recht om de onderliggende waarde te mogen verkopen tegen een bepaalde prijs en binnen een bepaalde termijn. En je ziet al dat ik meteen een aantal woorden vet gedrukt heb. Dat zijn de belangrijke items bij call en put opties. Als ik dus een samenvatting maakte, wat hoort er dus bij opties? Een onderliggende waarde wordt gedefinieerd. Waar hebben we het nu precies over? We hebben het over een prijs en een premie. En heel belangrijk, misschien wel het allerbelangrijkste, wat ik je vandaag mee wil geven, de termijn. Bij elke optie die je ziet staan op de beurs, hoort een bepaalde tijdsaanduiding. En dat is de houdbaarheidsdatum van die optie. Dus het is niet zo dat elke optie oneindig houdbaar is. Nee, er is altijd een tijdsaanduiding bij. Dus als je ziet staan dat een call or put optie een looptijd heeft september 2022, dan loopt die altijd tot en met de derde vrijdag van de maand, de optie-expiratiedatum. En ik heb hier al in het blauw neergezet, dus dat heeft met wiskunde en statistiek te maken, dat juist deze eigenschap, zo moet ik eigenlijk zeggen, dat die heel belangrijk is als je met opties gaat werken. En juist dat moet je in je voordeel laten werken.
Een call optie, die kun je kopen. En op het moment dat je die koopt, dan betaal je uiteraard een premie. En dat zeker ook, premie betalen op het moment dat je iets gaat kopen. Dat is ook hartstikke logisch. En die premie, die betaal je aan de verkoper. Even kijken of mijn markeerder het doet. Die premie, die betaal je aan de verkoper, oftewel de schrijver van de call optie. Dus de koper van de call optie, die koopt een call optie, die betaalt een premie. De verkoper van de call optie, die ontvangt die premie. Maar de koper van de call optie, die krijgt dan ook meteen bepaalde rechten. Dat heb ik zojuist uitgelegd. Maar dat betekent dat de verkoper van de call optie, precies tegenovergesteld natuurlijk, die krijgt meteen bepaalde verplichtingen aan zijn broek. Dus zo zie je dat het kopen, het premie betalen, premie ontvangen, dat zijn twee keerzijden van dezelfde medaille. En ook de verdeling van de rechten en plichten, dat zijn ook twee keerzijden van dezelfde medaille. Waar de koper bepaalde rechten krijgt, zo krijgt de verkoper bepaalde verplichtingen. Nu ga ik je de drie optiegeheimen onthullen. En daar ben ik zelf eigenlijk wel heel content mee dat ik je die mag gaan vertellen. Dat heeft te maken met wiskunde statistiek. Ik heb het dus niet zelf verzonnen. Ik heb het wel ontdekt hoe je het moet gebruiken en ik wil het graag met je delen. En ik had jou gezegd, het is niet moeilijk. Het eerste geheim is misschien het allerbelangrijkste geheim. Ik ga je vertellen dat 70-80% van alle opties met verlies aflopen. Dus stel nu eens voor dat je het in je hoofd haalt om een call of put optie te gaan kopen. Dan haal je meteen in huis het risico dat je loopt dus eigenlijk een kans van 70-80% dat die positie met verlies af gaat lopen. Nou, ik denk dat dit meteen al een waarschuwing moet zijn voor je, dat je nooit opties moet gaan kopen, maar altijd opties moet gaan verkopen. Nou zou je zeggen, beste Menko, dat kan je nu wel zeggen, maar leg dat eens eventjes uit. Nou, dat ga ik je ook doen door middel van die optie-expiratiedatum, die houdbaarheidsdatum. Elke optie heeft een bepaalde houdbaarheidsdatum. En ik had jou gezegd, dat is altijd de derde vrijdag van de maand waarover het gaat. Ik heb hier een screenshot gemaakt vanuit de Saxo Bank. En ik heb dat screenshot gemaakt op 2/2/2022 om 12:30. En als ik ietsje slimmer was geweest toen, had ik natuurlijk op 2/2/2022 om 2:02, dus 14:02 of 14:22 kunnen maken. Want dan was het nog leuker geweest. Maar ik vond dit eigenlijk al leuk genoeg. Dit screenshot, daar kun je elk moment van de dag maken. En wat staat hier eigenlijk? Hier aan de linkerkant staan de call opties. Ga ik even een beetje geel markeren. Aan de rechterkant staan de put opties. Die ga ik hier markeren. En zo zie je eigenlijk dat de call en put optie links en rechts staan. En ik heb hier geselecteerd de looptijd december 2023. Dus dat is dat was vanaf februari 2022, een jaar en 10 maanden vooruit. En nu gaan we eens kijken naar de koers van de AEX-index. Wat was de koers op dat moment? Hier, ik ben aan de linkerkant, aan de bovenkant. De huidige koers van 771 punten. Dus dat betekent dat alle koersen, dat hier de premie staan van de koop- en de verkopende mogelijkheden. Nu gaan we eens inzoomen op de call 750. Dat is deze. En we gaan de tijd voor uitspoelen. We doen net alsof het nu de derde vrijdag van december 2023 is. Oftewel de optie-expiratiedatum. Nou, op het moment dat ik op 2/2/2022 deze call-optie ga kopen, dan betaal ik daar €69 voor. Want je ziet dat hier de laadprijs €69 is. Als ik de tijd nu voor uitspoel en de AX-index is nog steeds 771 punten waard, dat betekent dat deze call-optie weliswaar waarde heeft, maar de waarde daarvan is €21. Namelijk die 771, de waarde van de AX-index, minus de strijkprijs, die 750. Dus deze call-optie is €21 waard. Maar we hebben hem voor €69 moeten kopen. Dus ik heb iets voor €69 moeten kopen en die is nu €21 waard. Oftewel, als ik nu deze call-optie koop en de stand over op de derde vrijdag van december is 771, dan heb ik deze optie is met verlies gesloten. En al die andere opties die hier trouwens erboven staan, dus de 800, de 850, dus even hier een pijltje inzetten, al deze opties, die lopen zonder waarde af. Hè? Dus als je de 850 gaat gekort voor €27, dan ben je die €27 volledig kwijt, want de AX staat op €771. En zo zie je dat 70-80% van alle opties zonder waarde aflopen. En dat heeft te maken met de verwatering van de tijdswaarde. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Ik ga je ook vertellen waarom ik een keuze maak om voor indexopties te handelen.
Ik kies ervoor om voor indexopties te handelen ten opzichte van aandelenopties vanwege een aantal grote voordelen. Op de eerste plaats werken we met een Europees stelsel, een Europees systeem. Dat betekent eigenlijk dat de indexopties alleen op de optie-expiratiedatum, dat ik dan een assignment kan krijgen en dat ik nooit tussendoor geassigned kan worden. Maar veel belangrijker is nog eigenlijk dat de AX-index een gemiddelde is van 25 aandelen. Dus er zitten 25 aandelen in die AX-index die een gemiddelde vormen. En ik ben hier eigenlijk al het woordje gewogen aan het geel markeren. Want de AX-index is een gewogen gemiddelde van 25 aandelen. Ik had je al verteld, de ASML is een, wat mij betreft, een heel mooi bedrijf. Maar heeft wat mij betreft ook een iets te grote weging in die AX-index. Maar die AX-index bestaat dus eigenlijk uit 25 aandelen die per saldo dus de hoogte van de AX bepalen. Eén individueel aandeel fluctueert, is minder volatiel, is minder bewegelijk dan een gemiddelde van 25 aandelen. En ik wil natuurlijk eigenlijk iets hebben, een onderliggende waarde die niet zoveel fluctueert. En daarom verkoop ik dus de AX-index. Dat is die tijdswaardecomponent. Geheim nummer 1. Even onthouden, want we gaan nu naar geheim nummer 2. En ik ga hier even een beetje tempo maken, want ik ga hier wat vlotter doorheen. De optiegriepen, dus we weten nu dat we opties niet moeten gaan kopen. Want dan lopen we 70-80% kans op verlies. Dus opties moeten we verkopen. En ik heb ervoor gekozen om die onderliggende waarde, om daar de AX-index voor te selecteren. Dus dat is geheim nummer 1. Geheim nummer 2 is dat je moet weten welke optieserie je dan moet gaan selecteren. En daar heb ik de 4 optiegrieken voor. Dat zijn de delta, de gamma, de theta en de vega. Ik ga er even vlot doorheen. Ik ga ze hier markeren. En de allerbelangrijkste optiegriek, dat is de delta. Dit zijn 4 indicatoren, 4 optiegrieken zoals ze genoemd worden. En die hebben een stukje wiskunde en statistiek in zich. De delta, die ga ik bespreken. De 3 andere loop ik even dus wat sneller doorheen. De delta is de allerbelangrijkste optiegriek. Daar zou je echt eventjes een keer in moeten gaan verdiepen hoe dat nou precies werkt. En wat doet die delta? Die geeft de kans weer dat een optie in de money geraakt. Bij expiratiedatum. Hey, hallo, zijn we er nog? We hebben het over kansberekening. We hadden het over het casino, 51%, 49%. Hier staat eigenlijk al precies dat de delta weergeeft wat de kans is dat de optie in de money gaat komen. Dus jij moet de optie gaan verkopen waarbij de kans het laagst is dat die in de money gaat eindigen. En dat doe je dus op basis van wiskunde en statistiek. Ik ga hier eventjes doorheen. De gamma, dat is de wijziging, die geeft weer de wijziging van de waarde van de delta als de onderliggende waarde aan het bewegen is. De theta is de tijdswaardecomponent die uit de optie loopt. En de vega is de indicator die aangeeft met de volatiliteit, oftewel de bewegelijkheid, te maken heeft. Maar wat mij betreft mag je volstaan met optiegriep nummer 1, die delta, die kansbepaling. Vergelijk maar weer even met het casino, dat je op die manier op een zilveren plaatje aangedragen krijgt hoe de kansenpercentage ligt. We hebben dus geheim nummer 1 gehad, geheim nummer 2 gehad. En dan moeten we nog eens een keer gaan bekijken wat de beste termijn is om te selecteren. Dus we hebben gezegd, we gaan opties niet kopen, we gaan ze verkopen. We gaan het op de AX doen. We gaan de juiste optiestrijk selecteren, de juiste optieserie selecteren. En als laatste moeten we dan nog kijken op welke termijn we dat gaan doen. Tasty Trade, dat is een website in Amerika, die hebben wetenschappelijk onderzoek gedaan, dat de grootste kans, daar kom ik weer met mijn kansberekening, wiskunde, statistiek, de grootste kans op een goede expiratie is op het moment dat je de 40-daagse termijn hanteert. Dus dat zijn belangrijk om te weten, dat die 40-daagse termijn, dat we die willen gaan hanteren. Het verkopen van opties heeft een aantal voordelen. Mijn stelling is, je hoeft niet altijd gelijk te hebben om gelijk te krijgen en dus geld te verdienen met opties. Dat vind ik een van de mooiste stellingen. Die tijdswaarde, tijdcomponent is je vriend. Hè? Want op het moment dat je opties gaat verkopen, weet je 1 ding zeker. De tijd die verstrijkt elke keer. Het wordt vanzelf 9 uur. Het wordt vanzelf 5:30. En dan is er weer een dag voorbij. En dan is er eigenlijk ook weer een tijdswaarde die eigenlijk jouw kant opgelopen is. Maar is het dan alleen maar feest, alleen maar Hosanna? Nee, dat is het niet, want er zit ook een bepaald nadeel aan het verkopen van optie en dat is het risico. Daar wil ik het vandaag ook voor een stuk over hebben. Ik had je verteld, mijn specialiteit is het innemen van een short strangle. Oftewel het verkopen van een call optie en een put optie. Nou, dat zie ik hier staan, even kijken. Hier zie je staan
het verkopen van een call-optie. En dat doe ik boven de huidige waarde van de AEX-index. Hier zie je staan een short put. Oftewel, ik verkoop een put-optie onder de huidige waarde van de index. En wat heb ik daarmee eigenlijk gecreëerd? Een bepaalde bandbreedte waarbinnen die AEX mag bewegen. En dan zit ik nog steeds in de plus. Zit ik in de winst. Hier zie je ook de winst aan. Hè? Op het moment dat ik hier zit, dan zit ik goed. Maar er zit ook een bepaald risico aan. Op het moment dat die AEX te hard naar beneden toe gaat, dan kom ik hier in de min. Hè, deze pijl. Oh, dit gaat eventjes verkeerd. Nou ga ik. Oh. Zo moet het beter. En even dus terug. Hè, dus op het moment dat de AEX te hard naar beneden toe gaat, hè, dus hier lager, dan kom ik in de min te staan. En als de AEX te hard omhoog gaat, dan kom ik hier ook in de min te staan. Sterker nog, ik heb hier neergeschreven ongelimiteerd verlies. Want ik loop zelf het risico op een ongelimiteerd verlies daartegen aan te lopen. Dat is die short strangle strategie. Ik ga dus even een kleine samenvatting doen. Je hebt te maken met een call en een put optie. Meer opties heb je niet in mijn land. Je kunt kopen en verkopen. Je kunt de AX als onderliggende waarde hanteren of een individuele aandeel. Je moet de juiste serie selecteren en de juiste looptijd traceren. Dat doe je op basis van die 40-daagse termijn die Tasty Trade voor ons heeft uitgezocht. En op basis van de 4 optiegrieken, maar met name dus die delta, ga je de uitoefenprijs selecteren. En zo zorg je er dus voor dat wiskunde en statistiek in wezen de basis gaat worden voor het maken van rendement in je portefeuille. Hoe ziet dan die 100% challenge eruit? Hoe werkt het en waarom werkt het? Nou, je gaat die 3 optiegeheimen in je voordeel gebruiken. En je zet dus die wiskunde en statistiek in. Heel veel mensen schrikken misschien van dit plaatje, maar dit is de normaalverdeling van de AEX-index. Wat betekent dat eigenlijk precies? Stel nu eens voor, hier hebben ze onderzoek gedaan dat wat is de kans, zo moet ik het eigenlijk zeggen, de probability, de kansberekening, dat de AEX bijvoorbeeld 2% stijgt in een tijdsperiode van 4 weken. Nou, die kans is eigenlijk best groot, hè, want hier zie je dus dat je, als je, mag ik zeggen, 1 of 2 keer de standaard deviatie, hè, dat kan je meteen ook weer vergeten dit, maar de kans is natuurlijk vrij groot dat de AEX redelijk dicht bij huis blijft. Hè, in een periode van 40 dagen. Dat hij een beetje stijgt, nou zitten we hier. Of dat hij een beetje daalt, nou dan zitten we bijvoorbeeld hier. En je kunt dus eigenlijk die kansberekening kun je definiëren op basis van die deltas. Die kansberekening kun je ook vrij groot maken. Hè. Je zegt, nou ik wil 95% kans hebben dat de AEX binnen die bepaalde bandbreedte, binnen die marge blijft. Nou dat lukt dan ook, hè, want dan kun je op basis van die kansberekening dat doen. Komt het nou nooit voor dat die AEX flink daalt? Jawel, kijk maar. Dat zou bijvoorbeeld hier kunnen zijn. Alleen de kans daarop, die is natuurlijk niet zo heel erg groot. De kans is groter dat die een beetje dichter bij huis blijft. En stel nu eens voor dat de AEX heel fors stijgt. Nou, dan zetten we hier een gele pijl neer. Komt dat nooit voor? Nee, dat komt wel voor. Alleen de kans daarop, die is niet zo heel erg groot. Maar ga je straks laten zien dat kansenpercentage, dat het, laat ik zeggen, niet alleen maar is van, nou, ik heb meer dan 50% kans, dus ik win altijd. Nee, dat kansenpercentage, daar kun je natuurlijk ook eens een keer mee tegenaan lopen. Zal ik je straks laten zien. Je kunt heel veel strategieën inzetten. De straddles, de strangles, de butterflies, et cetera, maar ik heb ervoor gekozen om een iron condor strategie in te zetten. En dat is, waarom heb ik dat gedaan? Omdat het nadeel van het verkopen van opties is dat je dat continu, dat risicomanagement in de hand wil houden. En ik zeg ervoor, ik zeg daarbij, dat risicomanagement, dat inzetten, het vastklonteren van het risico, dat wil ik van tevoren bepalen en vastleggen. En dat kan ik maar op één manier doen, in mijn optiek. En dat is door middel van de iron condor strategie in te zetten. Een condor is een Amerikaanse gier. Zoals mij wel eens een keer verteld is, in een van de eerste presentaties noemde ik dit een vogel. En toen werd iemand een beetje boos, want dit is geen vogel, dit is blijkbaar een gier, een aaseter. Maar wat het ook is, maakt me eigenlijk niet zo heel erg van uit. Deze gier, deze aaseter, deze condor, die heeft een hele grote rijkwijde van zijn vleugel. Zal ik je zo even kijken of ik dat redelijk mooi kan markeren. Je ziet dat deze bandbreedte, dat daar eigenlijk de naamgeving van deze strategie van gekomen is. En ik wil gebruik van maken dat die bandbreedte zo groot mogelijk is om ervoor te zorgen dat die AEX wel wat speling heeft, maar dat die dan toch binnen deze bandbreedte houdt. Even kijken. Ik ga 1 stapje terug, want ik wil even vragen aan je.
of ja, ik ga geen vraag in de chat doen, maar ik ga even vragen of je een klein stukje fantasie kan gebruiken. Dus we hebben hier die condor staan in dat beeldscherm. En het volgende plaatje dat ik je laat zien, dat heb ik je zojuist al even laten zien. Dat is in wezen hetzelfde plaatje als dit, maar dan in een grafiekvorm. Waarbij je zegt, nou, dit zou dan dat lijfje zijn van die condor. Maar het gaat er eigenlijk over dat die bandbreedte eigenlijk zo breed mogelijk is, zoals je die hier ziet staan. Dit is die Iron Condor, de vleugels van die Iron Condor. En als je dan even teruggaat naar mijn short strangle strategie, dan zag je hier staan dat hier een rode pijl verder naar beneden toe liep. Daar kon ik flinke verliezen oplopen. Sterker nog, hier aan de bovenkant, als die eigenlijk staart omhoog ging, dan zou ik zelfs ongelimiteerde verliezen. Had ik daar neergeschreven, zou ik tegenaan kunnen lopen. En dat kan bij deze Iron Condor strategie niet. Dus je hebt een bepaald maximale winst. Dan zitten we hier aan de bovenkant. Even kijken. Even een pijltje deze kant op. Dit is de bovenkant. Dit is de winst die we maximaal kunnen realiseren. Maar er zit ook een maximaal verlies bij. Dus we kunnen nooit meer verliezen dan een bepaald bedrag. En dat, daar verzekeren we ook dat we het risico van tevoren gedefinieerd hebben. Zo'n Iron Condor strategie is opgebouwd uit 4 opties. Dus je hebt een call optie en een put optie. En zowel een call optie ga je kopen als verkopen. En een put optie ga je verkopen en verkopen. En zo definieer je en beperk je dus ook het risico. En zo zet je dus die geheime 1, 2 en 3 zet je in om uiteindelijk ook je statistiek voor je te laten werken. En de meeste mensen kennen deze meneer wel. Dat is meneer Warren Buffett. Die heeft eigenlijk maar 2 regels. Don't lose money is regel nummer 1. En don't forget rule number 2. Ik zal het netjes in het Engels zeggen. Dat is zijn 2e regel. En ik pretendeer het echt niet beter te weten dan deze een van de rijkste Amerikanen. Een van de rijkste mensen van de wereld. Maar mijn regeltje 3 is, don't lose too much money. Dat is eigenlijk ook de kern van deze Iron Condor strategie. Dat als je al geld verliest, dan is het verlies in ieder geval beperkt. Want dat heb je van tevoren gedefinieerd. Gaat het altijd goed? Nee. Ik heb je van tevoren laten zien in de PowerPoint. Dat periode 1 was goed verlopen. Erg goed verlopen zelfs. Periode 2 maakt ook nog een redelijk goed rendement. Maar ik ga je vertellen dat periode 3 gaat het waarschijnlijk fout. En dan gaat morgenmiddag de optie-expiratie data van augustus komen. En ik heb dat altijd geroepen. In 80% van de gevallen gaat het goed, maken we dus winst. Maar het is dan ook zo dat in 20% van de gevallen maar gaat het fout en maken we dus verlies. Ik kreeg wel eens een keer een opmerking van een aantal mensen die mij volgen met opleggen KT. Morgen loopt ook die serie natuurlijk af, de maandserie. En dat gaat maandje nummer 29 worden dat ik winst ga realiseren. En die zeiden van, joh, ik ben al zo lang gewend dat je winst maakt, maar je kan toch eigenlijk helemaal geen verlies maken. Nou, elke strategie, welk systeem dan ook, zal altijd een keertje verlies maken. En dat geldt voor mijn 3 optiesystemen. En dat kun je ook op tradersvergelijken zien of op mijn eigen website. Ook daar maak ik natuurlijk eens een keer verlies. En ook met deze Iron Condor, zoals het er nu naar uitziet, ga ik morgen daar verlies maken. Maar het is een beperkt verlies. Hè? Ik heb het hier al geschreven. Dit is... Verlies is beperkt tot een bepaald maximum wat ik van tevoren gedefinieerd heb. Als je die 80% van de gevallen dat het goed gaat optelt bij de 20% van de gevallen dat het fout gaat, dan heb je dus een optelsom van 100%. En die optelsom die zorgt ervoor dat je altijd per definitie geld kunt maken, oftewel rendement kunt maken. En ik heb je dus aangegeven dat ik 100% rendement wil gaan maken met deze strategie. En dat is de garantie ook die ik afgeef dat je net zo lang mijn signalen krijgt totdat we die 100% rendement gerealiseerd hebben. Heel veel mensen die hebben ook een klein beetje schrik van het beleggen met opties. En ik zeg, ja, dat was ook natuurlijk toen je voor het eerst in een auto stapte. Toen was het toch wel eens een keertje handig geweest om een stukje theorie tot je te nemen. En ook een rijinstructeur in te huren in plaats van dat je dan meteen in de auto stapt. Want die zorgt ervoor dat je de nodige fouten of ongelukken voorkomt. En in de beleggerswereld is het dan eigenlijk zo dat je door middel van een coach of door een rijinstructeur of een helpende hand, dat je zo ook de nodige verliezen voorkomt. Wat doet een coach? Ik heb eigenlijk 2 definities. Een coach kan zijn iemand die je de tools aanreikt om succesvol te zijn. Je kunt eigenlijk het beste dit doen of je kunt het eigenlijk het beste dat doen. Maar mijn 2e definitie van een coach is eigenlijk veel leuker en veel interessanter, denk ik. Want ik ga je aanbieden dat je exact hetzelfde doet als ik. Je gaat exact dezelfde posities innemen als ik. En je gaat dus ook exact hetzelfde rendement maken als ik. Die 3 optiegeheimen, die gaan in een
trechter. En daar komt natuurlijk uiteindelijk een transactie uit. En jij kunt die transactie exact één op één volgen. Ik ga in het kader van de tijd, dit kun je even lezen, ga ik hier wat sneller doorheen. Allemaal mensen die enthousiast zijn over mijn manier van beleggen. Maar ik wil even ook in het kader van de tijd, wil ik naar de update gaan van allerlei andere zaken zoals die geweest zijn. Deze challenge. Je ontvangt dus een bericht van elke transactie die ik verricht. Dezelfde transactie wordt uitgevoerd voor jou en voor mij. Je maakt dus ook exact hetzelfde rendement als dat ik dat doe. Ik ga hier nog eventjes doorheen. Allemaal mensen die positief zijn over mijn manier van beleggen. En over de service die Dennis en ik aan je geven. Ik ga een slokje water drinken. En ik ga ondertussen deze vraag stellen. En ik ga aan jou vragen of je deze vraag zou willen beantwoorden met ja of nee. Vind je het goed dat ik je in de aankomende minuten uit ga leggen hoe ik je hiermee kan helpen? En dan ga ik ondertussen zelf eventjes naar de chatfunctie toe. En ondertussen een slokje water drinken. Eens even kijken. Komen er berichten in de chat binnen? Even kijken. Ik zie dat Frans zegt, heb al veel geleerd van jullie, maar alles kan beter. Ja, dat is inderdaad zo. Ik leer ook nog elke dag Frans, even om heel eerlijk te zijn. Terwijl ik toch vanaf 1999 dit al doe. Dat betekent dat ik dit 23 jaar doe en ik leer nog elke dag. Sterker nog, over 2 jaar heb ik mijn 25-jarig jubileum. En ik hoop dat ik dan ook nog steeds elke dag weer een klein beetje iets kan leren. Even de vragen beantwoorden. Guido zegt ja. En Ramon zegt tuurlijk. En Ralf zegt ja, SVP. S'il vous plaît. Nou, ik ga meteen door in het kader van de tijd. Even kijken. Het is 5:01. Nou, we gaan er even wat sneller doorheen. Bedankt voor jullie antwoord. Even kijken, doet hij nog? We gaan door. Je kunt met deze challenge meedoen. We hebben een basic versie, een basisversie hebben we opgesteld. Als je €800 hiervoor over hebt, dan krijg je elke transactie die ik verricht, krijg je per mail en per sms naar je toe. Per Telegram moet ik eigenlijk officieel zeggen. Dat is een waarde van €800. Dus dan krijg je elke transactie die ik verricht, die geef je zelf in. En op het moment dat je dat doet, dan maak je uiteraard natuurlijk exact hetzelfde rendement. Maar we hebben ook een premium versie. Het komt niet helemaal goed over met dat geel op het oranje. Maar we bieden je ook aan een full support en begeleiding. Dat betekent eigenlijk vanaf begin af aan tot aan dat alles werkt voor je. En dat als je bij Maximo of bij Saxo Bank als broker hebt, dan kun je de transacties via een simpele druk op de knop kun je gaan volgen. Alle vragen die je hebt, die kun je gaan stellen. Je hebt onze telefoonnummers en je krijgt een full support en begeleiding. En daar hebben we een waarde aangehangen van €4.000. Oftewel, dit pakket is dan €4.800 waard geworden. Je wordt ook uitgenodigd voor een deelname in de WhatsApp-groep. Daar kunnen mensen vragen stellen. Andere mensen zijn inmiddels al een stuk langer klant. Die kunnen daar ook antwoorden op geven. Ikzelf trouwens ook ben er actief in om vragen te beantwoorden. Daar hebben we een waarde aangehangen van €1.000. Dus dit pakket is €5.800 waard geworden. Dus het basispakket en een premium versie. Je wordt 1 keer per maand uitgenodigd voor een webinar. En daar hebben we ook een waarde aangehangen van €1.000. Dus dit pakket is in totaal nu waard geworden €6.800. Best al een hele forse waarde. Je krijgt ook een maandelijkse nieuwsbrief. Nou, ik heb dat expres hier in zo'n plaatje gedaan. Dat je dat natuurlijk niet over de post krijgt. Maar dat je dat in je mailbox krijgt. Ook dat is een waarde van €1.000. Dat je volledig op de hoogte gehouden wordt. Hoe of wat. Ik zet er ook bij een 1-op-1 coaching sessie. Dus op het moment dat je een keertje wil sparren over opties, of over je eigen beleggingsportefeuille, of over de systemen, over de 100% challenge, of over optiebeleggen KT, LT of XLT, dan kun je die coaching sessie gebruiken. Daar hebben we een waarde aan gehangen van €100. En ik ben echt niet de flauwste die zegt, joh, je hebt al 2 keer 1.5 uur gehad, hè? Dus 1 uur een coaching sessie. En er wordt nog een keer een coaching sessie aangevraagd. Dat ik dan zeg, dat mag dan niet meer. De meeste mensen die mij inmiddels ook wel kennen, die weten dat ik daar niet al te flauw in ben. Dus we willen altijd dat je volledig goed begeleid wordt. Je krijgt maandelijks een training en er staat trouwens een typfoutje in, zie ik nu. En een update sessie, daar hebben we ook een waarde aan gehangen van €100. Dus dit totale pakket is inmiddels €8.000 waard geworden, zoals je hieronder ziet staan. Even kijken, gaan we even mooi
geel markeren. Deze totale waarde van 8000 euro, die kun je nu afnemen op het moment dat je nu zegt, hey, ik ben enthousiast over de manier van beleggen, ik ben enthousiast over de kennis en ervaring en de begeleiding zoals we dat voorstellen, kun je dat nu doen voor 997 euro eenmalig te betalen. Hè? Dus dat is niet een jaarlijks bedrag, je betaalt één keer 997 euro. Je kunt dus meedoen met 2000 euro. Dus als je deze twee bedragen optelt, rond ik het even af. Als je dus 3000 euro hebt en zegt, hey, ik wil meedoen met deze challenge, dan kan dat. Ik zal één sheet even terug doen, want dit was dezelfde sheet. Daar staat namelijk een 100% garantie, een niet goed geld teruggarantie. En die heb ik hier wat groter in het blauw gemarkeerd. Je loopt geen enkel risico op het moment dat je nu zegt van ik wil mee gaan doen met deze challenge. Want op het moment dat je binnen 30 dagen zegt ik ben niet tevreden, om wat voor reden ook, je hoeft aan mij geen reden door te geven, je hoeft aan Dennis Fransen geen reden door te geven. Maar dan krijg je je geld terug zonder dat er nog een vraag wordt gesteld. Dus je loopt geen enkel risico om nu deel te nemen. En totdat we dus 100% gerealiseerd hebben, 100% rendement gerealiseerd hebben, kun je gebruik maken van deze challenge. Dat kan met factor 1, dus met 2000 euro. Dat kan ook met factor 2, met 2000 euro. Hè, maar dan gaan we van 2000 naar 4000 euro. Kan ook met factor 10, er zijn mensen die met factor 50 meedoen. Maar het gaat er altijd over dat je dus met factoren van 2000 euro meedoet. Ben je nou niet overtuigd van dat wiskunde en statistiek cruciaal is bij je belegging? Ben je niet van overtuigd dat mijn begeleiding essentieel was? Ben je er niet van overtuigd dat we die 100% tevredenheidsgarantie geven? Als je niet tevreden bent dat je gewoon je geld terugkrijgt, dan vind ik het ook prima. Maar dan hoop ik dat ik je in ieder geval vandaag een stukje optie-inspiratie heb opgenomen. Dat je in ieder geval opties wil gaan gebruiken in je eigen beleggingsportefeuille. Ben je nu wel overtuigd van alles wat we verteld hebben? Dan kun je deelnemen in deze challenge. Ik ga deze trouwens eventjes meteen in de chat zetten. Eens even kijken. Ik zie hier dat iemand een hele grote 1200 doet. Ja, het is de. Ik weet niet precies wat je bedoelt, Guido. Maar daar komen we misschien dan meteen achter. Ik zie dat Tom even iets zegt. Hij menko even gemist. Er is geen margin nodig, maar alleen 2000 euro. Ja, dat klopt, Tom. Dus je hebt. Je hebt wel een margin rekening nodig. Hè? Dus je hebt handelspermissie nodig om te mogen handelen. Maar je hebt voor de verdere rest geen ruimere bandbreedte nodig. Want je hebt dus 2000 euro nodig als benodigd kapitaal. Ja, de looptijd waarbinnen ik dat denk te realiseren. Dat ik verwacht daar 1,5 tot 2,5 jaar voor nodig te hebben. Even kijken. Ik ga eventjes terug naar mijn presentatie. Je kunt je dus aanmelden op deze 100% challenge. En ik wil eigenlijk ook een vraag aan jou stellen. Ben jij enthousiast over deze manier van werken, deze manier van beleggen? En heb je interesse om deel te nemen aan de challenge? Mag ook even zeggen of je al deelneemt of dat je een van mijn andere systemen volgt. Daar ben ik in wezen eventjes benieuwd naar. Zou je in de chat dat eens kunnen aangeven? En misschien dat. Even kijken. Guido nog even kan zeggen 1200 met heel veel nullen. Dan weet ik eventjes niet wat je bedoelt, Guido. vergissing. Nou oké, okay. Ja dat... het waren heel 12 met heel veel nullen. Maar ja, ik zeg al, ik kon even niet duiden wat je bedoelde. Maar vergissing. Nou, bij deze, iedereen maakt wel eens een keer vergissing. Even kijken, terug naar mijn vraag. Wie heeft er interesse om deel te nemen met deze 100% challenge? Ralf zegt op deze manier is oké, mijn inziens. Nou, hartstikke leuk Ralf, hè, dan kun je bij deze aanmelden. Wat er vervolgens trouwens gebeurt, is dat ik een signaal krijg van Dennis Fransen, mijn compagnon. Die gaat aangeven dat je je aangemeld hebt. Dat betekent dat ik vandaag morgen ga bellen. Ik ga je zelf bellen, je moet ook je telefoonnummer doorgeven. Om je nogmaals van harte welkom te heten en je te bedanken voor het vertrouwen. En vervolgens gaat er een administratief traject van start. Dennis zal je een offerte toesturen.
in die offerte staat dat je gebruik gaat maken van die semi-automatische koppeling. Oftewel die ene druk op de knop. Daarvoor heb je Telegram nodig op je computer of op je telefoon. Je krijgt een weblinkje via de Telegram op het moment dat ik een transactie ga verrichten. En je drukt op dat Telegram bericht. En vervolgens kom je in een vervolgscherm terecht. Aan de linkerkant staat transactie afwijzen. En aan de rechterkant staat er een blokje transactie accepteren. Het is natuurlijk hartstikke logisch dat je niet op dat linkerblokje gaat drukken. Maar je drukt op het rechterblokje. En dan wordt exact dezelfde transactie als die ik doe, wordt uitgevoerd bij jou op jouw beleggingsrekening. Als je tenminste een beleggingsrekening hebt bij Saxo Bank of bij Maxim. Dus dat is wel een voorwaarde om hieraan mee te doen met dat semi-automatisch traden. Dus dat is in wezen het traject. Dennis zal ook vragen om jouw U-nummer bij Maxim of jouw bankrekeningnummer bij Saxo, zodat het systeem jouw brokernummer, jouw bankrekeningnummer bij de broker kan koppelen aan het systeem. En als ik dan die transactie dus ga verrichten, dan doe je dat met die ene druk op de knop, oftewel die tweede druk op de knop, wordt die transactie ook uitgevoerd. En Corina zegt, als je met een grotere factor mee wilt doen, blijven de kosten dan hetzelfde? Ja, dat is inderdaad waar, Corina. Je kunt dus meedoen met factor 1, met €2000, maar ook met meerdere factoren. De kosten blijven hetzelfde, €997. Geef even aan met hoeveel factoren je mee wilt doen. En zoals ik net al zei, Dennis doet eigenlijk dat soort zaken. Dus we hebben een hele goede taakverdeling gedaan. Ik doe de leuke dingen van het leven. Ik geef webinars, ik hou me met de beurs bezig en ik hou me met klanten bezig. En Dennis zorgt ervoor dat die koppeling goed komt te staan. Dat de bankrekening gekoppeld wordt bij je. Als je dan met meerdere factoren mee wil doen, dan zorgt hij er ook voor dat het juiste aantal factoren daarbij staat. Dus daar zorgt hij allemaal voor. En zo hebben wij een hele goede manier van samenwerking gevonden. Dus nogmaals om kort te gaan, Corina. Ja, met meerdere factoren blijven de kosten exact hetzelfde, die €997. Eens even kijken, heeft er op dit moment nog iemand een vraag? Want ik zie dat het 1:05 is en ik probeer het eigenlijk altijd zo te doen dat we rond 1:00 stoppen. Maar ja, ik kom uit Brabant, dus we hebben hier een Brabants kwartiertje. Dat mag altijd een kleine uitloop hebben, vind ik dan zelf. Even kijken. Even kijken of er nog een vraag komt. Nou, misschien mag ik nog een vraag aan jou stellen. Vind je dit soort webinars leuk? Dat je zegt, hey, deze manier van presenteren is leuk. Vind je het waardevol? Schiet je er iets mee op? Is het leerzaam? Is het behulpzaam voor je eigen beleggingen? Krijg je een stukje inspiratie? Ik zou eigenlijk aan iedereen even willen vragen of ze een kleine reactie willen geven voordat we naar een afsluiting gaan. Even kijken. Of ik nog iemand kan bewegen om te reageren. Ja, oh, daar komen de reacties binnen. Leuk. Rick zegt, ja, leerzaam. Leuk, dankjewel, Rick. En Jack zegt het ook, het is zeker leerzaam. Ik werk reeds met Iron Condors. Hey, kijk, nou, dat betekent dat we twee neuzen dezelfde kant op hebben, Jack. En voor de mensen die nu nog aanwezig zijn, die denken, hoor, die Menko heeft nu een hele aparte strategie uitgedaagd. Nou, Jack, die werkt er ook al mee, dus dat is hartstikke goed. En Ramon zegt, zeker interessant en leerzaam. Leuk om te horen. Dankjewel, Ramon, voor je commentaar. En Ralf zegt, moet een instap nu ad hoc of kan ik me nog bijvoorbeeld een week bedenken en dan pas meedoen? Vraagt Ralf. Dat is een hele goede vraag, Ralf. Nou, morgen is de optie-expiratiedatum van augustus. En ik ga in de week van, dan moet ik even zelf kijken in mijn agenda, wanneer ga ik de eerste Iron Condor innemen? Dat ga ik doen in de week van 22 augustus. Dus je hebt nog even de tijd. Maar het is ook zo dat je van tevoren natuurlijk wel even een stukje administratie en dergelijke geregeld moet hebben. Die offerte moet getekend worden, dat je gebruik maakt van die koppeling. Jouw bankrekeningnummer moet gekoppeld worden bij Maxim en bij Saxo Bank en bij ons in het systeem komen te staan. Dus op het moment dat je het leuk vindt, waarom zou je dan niet nu meteen lid worden? Want op het moment dat je een week nog gaat bedenken, beste Ralf, dan ben je eigenlijk dus te laat voor die eerste transactie.
En moet je dus eigenlijk weer 2 maanden wachten, hè? 40 dagen wachten, die 40-daagse termijn waar ik het over heb. Dus ja, ik zou zeggen, en als je het niet bevalt, binnen 30 dagen kun je altijd even een appje of een mailtje doen. En dan loop je geen enkel risico, want dan gaan we ook die 997 euro naar je terugstorten. Dus je bent van harte uitgenodigd om deel te nemen via deze link. En Christophe zegt dankjewel, Michael, voor het delen van de info over je programma. Ik ben erg tevreden over het korttermijn optiesysteem en je begeleiding. Dankjewel, Christophe. Fijn voor je opmerking en commentaar. En leuk dat je ook al zo lang klant bij ons bent. En ja, je doet inderdaad al erg lang mee met de korte termijn. En ook morgen hebben we weer een feestje. Want dat betekent dat we maandje nummer 29 hebben. Die met winst wordt afgesloten. De 29e maand op rij. Die met winst wordt afgesloten. En dan ben ik eigenlijk ook best wel heel erg trots op. En fijn dat jij ook zo enthousiast bent over het optiesysteem KT, korte termijn. Superleuk. Dankjewel ook voor die opmerking. Ik zie dat Corné nog zegt hier toe panelist en host. Ik denk er ook nog even over na. Ik vind het erg interessant. Ik heb de link gekopieerd. Nou, superleuk. Dus voor de mensen die erover na willen denken, je kunt deze link kopiëren. En of je kunt naar tradersvergelijking gaan en daar een berichtje of een appje naartoe sturen. Ik ga het zo doen. Het is nu 9:09. Ik ga Ralf bedanken. Die staat thanks voor de info en de leersessie. Graag gedaan, Ralf. Van harte, ik ga alle deelnemers bedanken voor hun interesse in mijn manier van beleggen. Mijn manier van begeleiden ook. Alles wat ermee te maken heeft. Ik ga jullie een heel fijne middag nog toewensen. Een hele fijne avond toewensen. En ik ga jullie vragen of jullie de volgende keer ook weer aanwezig willen zijn. Dan hebben we ook weer proberen we weer een interactief gebeuren van te maken. Dus dankjewel voor jullie aandacht. Graag tot de volgende keer. Tot ziens. Dag.